Wat leuk dat je kijkt naar dure dilemma's. In deze tijd moeten ondernemers vaak moeilijke en prijzige beslissingen maken. Ik ga 2 ondernemers een dilemma voorleggen en ze zitten al klaar, dus laten we snel gaan. Ik heb vandaag weer 2 ondernemers te gast. Marjolein Verhart van cosmetica-merk Mar Cosmetics. En je hebt volgens mij nog een onderneming, Ja, een wenkbrauwstudio, de Brow Specialist. En we hebben Maarten Langeslag van Bakkerij Fort 9. Welkom allebei. Ik ga ervan uit dat jullie ook te maken hebben met stijgende grondstofprijzen. Daar gaan we het vandaag over hebben. Ik ga jullie een dilemma voorleggen. Ik ben eigenlijk wel heel erg benieuwd of jullie als een leverancier je belt en die zegt: hey, luister, ik kan niet meer leveren voor dit bedrag. Ik wil onze afspraak aanpassen. Ga je dan van leverancier wisselen of ga je bij die leverancier blijven? Dus je moet kiezen. Ga je voor de huidige leverancier of maak je afspraken met een nieuwe leverancier? Het is wel zo dat kwaliteit bij mij voorop staat. Dus mocht dat niet zo zijn, dan blijf ik natuurlijk graag bij mijn huidige leverancier. En ik bouw ook altijd wel korte lijnen op met mijn huidige leveranciers. Dus eigenlijk blijf ik daar het liefste bij. Maar stel je voor, het is echt een heel groot prijsverschil. Ik moet natuurlijk ook aan mijn bedrijf denken en aan mijn marges. Dus dan ga ik ook kijken of ik voor dezelfde kwaliteit ergens anders precies hetzelfde product kan vinden. En ik hoor jou prijs en kwaliteit noemen. Zijn er voor jou nog meer zaken belangrijk als je met een leverancier afspraken maakt? Jazeker. Dus ik hou er wel van dat ik echt zelf even langs kan komen, bijvoorbeeld in de fabriek, om te kijken waar het gemaakt wordt. Of zelf wil altijd snel schakelen, dus dan is het wel fijn als je gewoon een goede band hebt met je leverancier. Dus flexibiliteit en vertrouwen zijn belangrijk. Zeker, ja. Maarten, ga jij bij dezelfde leverancier blijven of ga jij veranderen? Ja, mijn voorkeur heeft wel altijd om bij dezelfde leverancier te blijven. Ja, we werken met boeren en molenaars en je bouwt gewoon een relatie op. Mensen verbouwen een bepaalde hoeveelheid graan of zaden voor je. Ja. Dus voor mij is dat heel erg belangrijk om loyaal te zijn naar je leveranciers. En is dat dan moeilijk om ook je bedrijfsdoelstellingen wel in het achterhoofd te houden als het te duur wordt? Je marges worden op een gegeven moment te klein. Nee, natuurlijk. Op een gegeven moment kan het natuurlijk te duur zijn. Maar de grondstoffen die we gebruiken kan je sowieso goedkoper vinden ergens anders. Die bijvoorbeeld niet biologisch geteelde granen of industrieel gemalen graan. En we hebben gekozen om juist van heel goede en hoge kwaliteit ingrediënten te gebruiken. Zijn jullie eigenlijk wel eens van leverancier gewisseld, Marjolein? Nou, tot nu toe niet, dus dat is een heel goed teken. En natuurlijk omdat we een dilemma hadden, moest ik kiezen. Voor mijn cosmetica-merk blijf ik sowieso bij de fabriek waar ik mee samenwerk. Maar ik heb natuurlijk ook een wenkbrauwstudio en daar gebruik ik bijvoorbeeld ook wax en andere producten. En als dat product ergens anders goedkoper wordt aangeboden, dan zou ik het daar natuurlijk kopen. Want daar moet ik gewoon echt aan mijn marges denken. En bij de fabriek, daar zou ik sowieso bij blijven en stijgen daar de prijzen in. En dat is ook gebeurd natuurlijk afgelopen jaar. Dan ga ik ook met mijn productprijs omhoog. Want ik maak daar dan wel de keuze in om dat samen te blijven doen. Wat voor een advies zou je geven aan ondernemers die ook nu in onderhandeling zijn met een leverancier? Ja, ik zou altijd vooruitkijken naar hoe groot je eigenlijk zelf wil worden en dat meenemen in je onderhandeling. Dus groei. Ja, ik geloof wel in open communicatie naar je leveranciers en op die manier een goede relatie opbouwen. Ja. Wat is jouw advies? Nou, dat vind ik ook een hele goede, maar ook wees enthousiast, dat vind ik heel mooi, maar denk ook goed na. Dus verdiep je er echt in van wat zijn werkelijk de productkosten en wat hij zegt als je gaat groeien in de toekomst, waar wil je uiteindelijk op uitkomen. Dus denk ook wel verder dan alleen het eerste stapje. Dank voor deze wijze lessen en dank voor jullie tijd. Ik vond het mooie antwoorden. Graag gedaan. Thanks. Wil jij nou ook meer advies over afspraken maken met leveranciers? Kijk op kvk.nl/prijsstijgingen. Want welke ondernemerssituatie je ook zit, met de kennis van KVK kun je volle vertrouwen je keuzes maken. Tot de volgende keer.